Welkom bij experiment deel 216. Pleisters plakken volgens de Donald Duck. Je hebt vast wel eens gehoord van Donald Duck. Dat is een vreemde bijtende eend. En in de Donald Duck gaan ze nog wel eens met elkaar op de vuist. Dan raken ze soms ook gewond. Maar hoe worden die verwondingen verzorgd in de Donald Duck? Daar gaan we achter komen. Benodigdheden. Eén slachtoffer en één hele boze, snaterende eend. Oké. Je ziet het. Dan zit meteen dus op het volgende plaatje de pleisters erop. Nou, zo doen ze dat dus in de Donald Duck. Helemaal geen EHBO'er nodig. Die eenden die zijn gewoon zo gemaakt dat als ze een map krijgen van een andere eend, dat ze gewoon gelijk op die plek een paar pleistertjes hebben zitten. Fantastisch toch? Tot ziens!